Ik zit hier op een historische plek, een hoge bergpas in de Franse Alpen. En het is over deze Alpenpas dat Hannibal, de generaal uit Carthago, de Alpen is overgetrokken om Italië binnen te vallen. In die 2e eeuw voor Christus was er een oorlog tussen Carthago in Noord-Afrika, in het huidige Tunesië, en Rome in het huidige Italië. Deze twee grote steden die streden eigenlijk om de macht in de Middellandse Zee. Wie gaat de Middellandse Zee beheersen? En Hannibal wilde op een hele originele manier Italië binnenvallen, namelijk niet vanuit de zee, maar totaal onverwacht vanuit de bergen, vanuit het noorden. En hij is dus via deze pas, de Col du Clapier, is hij Italië binnengevallen en hij heeft een toespraak gehouden toen ze hier op de bergpas waren, met uitzicht op de vlakte van Italië, de Po-vlakte. Dus ik zit op de plek waar Hannibal, de beroemde Carthaagse veldheer, zijn troepen moed heeft ingesproken. Dat was wel nodig, want ze waren na een barre tocht van 9 dagen door de kou en ook aangevallen door de Galliërs die toen de Franse Alpen bewonen, waren ze eindelijk hier aangekomen en bij die klim naar de bergpas waren duizenden mannen omgekomen. Ze hebben 2 dagen op deze bergpas gekampeerd. Wanneer je op zo'n historische plek komt, dan kun je 2 vragen stellen. Althans, ik stel me die vragen. Hoe komt het dat wij in onze tijd zo raar naar de geschiedenis kijken? Door ideologen zijn we wat dat betreft niet zozeer partijdig geworden of nationalistisch. Het is heel normaal dat er een beetje een nationalistisch element zit in de geschiedenis die je op school leert. En bovendien, kijk maar in Nederland, de geschiedenis van het christendom die de protestanten leren is heel anders dan de geschiedenis van de katholieken. In ieder geval tot voor kort was dat zo. Het is helemaal niet zo gek dat er een bepaald nationalistisch of patriotisch element in geschiedenis zit. Maar hoe komt het nou dat onze geschiedenis zo ideologisch wordt gegeven? Het gaat er eigenlijk alleen maar om aan te wijzen wie de onderdrukkers waren, de rotzakken, de hufters, en wie de slachtoffers waren, de zielige mensen. Daardoor ontstaat er een hele merkwaardige blik op de geschiedenis, waarin wij eigenlijk alles bekijken door een bril die puur ideologisch is, door met name linkse denkers uit de vorige eeuw bepaald. Maar we lijden dan, als we met die kleur, door die bril de geschiedenis zien, lijden we aan een algemene geschiedsvervalsing en uiteindelijk ook aan een ontzettende onnozele verstandsverbijstering. Geschiedenis is gemaakt door mensen net als wij, mensen die ambities hadden, mensen die angsten hadden, mensen die probeerden hun omgeving te organiseren, die moeilijkheden probeerden te overkomen. We moeten in ieder geval, hoe dan ook, altijd respect houden voor de mensen in de geschiedenis. Of het nou onze vijanden waren, of onze vrienden, onze eigen voorouders. Dat maakt niet uit. Als we echt geschiedenis willen begrijpen, dan moeten we kijken naar wat is de mens, wat zijn de ambities van de mens, wat kan er fout gaan in een mensenleven, wat kan er goed gaan. En wat wil een mens aan goeds doorgeven aan de komende generaties? Want die komende generaties van vroeger, dat zijn wij dus. Wat hebben wij ontvangen? En het is het belangrijkste dat je daar dan bij kijkt, wat voor offers hebben onze voorouders gebracht om door te geven wat wij nu hebben ontvangen. Alleen dan kun je op een eerlijke manier naar de geschiedenis kijken. Alleen dan kun je op een eerlijke manier machtsverhoudingen in de geschiedenis bekijken, maar ook religieuze verhoudingen,
De houding van de mens tegenover de natuur, tegenover zichzelf, tegenover zijn naasten, tegenover verre mensen, tegenover God. Dat respect voor onze voorouders, dat is vaak helemaal zoek. Dat is dus eigenlijk het eerste vraag die ik wil stellen op zo'n plek als dit. De plek van Hannibals toespraak, van waar je inderdaad in de verte prachtig de Po-vlakte ziet liggen. Het is nou een beetje heilig, maar je kunt hem wel zien liggen. Ook al lag die autobaan die daar nu loopt, die lag er natuurlijk toen nog niet. De manier waarop we kijken naar de geschiedenis, dat is eigenlijk de eerste vraag die ik wil stellen. En waarvan ik vind dat die zeker in onze tijd ons eigenlijk heel veel moet bezighouden. De andere vraag is, als ik kijk naar wat deze soldaten hebben gepresteerd. Die zijn hier met zeer beperkte middelen naar de top van de Alpen gekomen. En zijn afgedaald naar Italië, waar het verhaal verder ging. Als ik überhaupt kijk naar de prestaties van ontdekkingsreizigers, van eigenlijk iedereen in het verleden die de wereld gemaakt heeft, gebouwd heeft, verdedigd heeft en zelfs veroverd heeft. De enorme zelfgave bij die mensen. En ook de moed die ze hadden. En de moed is echt een vraagstuk waar we ons over moeten buigen. In onze tijd. Want waar is de moed gebleven? Terwijl we heel hard oordelen over geschiedenis, zijn wij vergeleken met onze voorouders ja, eigenlijk maar watjes. Misschien zelfs gewoon lafaards. Ik denk dat we allemaal daar eens over moeten nadenken. Waar is de moed gebleven? De bekende dissident Solzhenitsyn, die heeft in Harvard ooit een lezing gehouden. En de titel van die lezing, dat was The Loss of Courage. En Alexander Solzhenitsyn was zeer populair in het Westen, een zeer moedige man. Al vanaf de oorlog en in de oorlog was hij zeer moedig, nam hij grote risico's voor zijn eigen leven. Hij heeft jarenlang in concentratiekampen in Siberië doorgebracht. Zeer begaafd schrijver, heeft heel veel geschreven. Hele diepe kijk op de mens, op de geschiedenis. En deze Alexander Solzhenitsyn, die hield eigenlijk het Westen een spiegel voor. Hij zei daar in Harvard, de deftige Harvard University, kan niet deftiger in Amerika. Daarin hield hij eigenlijk het Westen een spiegel voor. Hij zei, jullie hebben de moed verloren. Jullie zijn net zo'n ideologische beschaving geworden of cultuur zoals wij in Rusland, in de Sovjet-Unie. En net als in de Sovjet-Unie hebben jullie de moed helemaal verloren. Jullie durven je niet meer in te zetten voor iets dat echt de moeite waard is. Jullie zijn godloos, jullie zijn materialistisch. Jullie zijn totaal leeg geworden door in al die materialistische ideologieën te geloven. Die toespraak van Alexander Solzhenitsyn is uitgegeven in een boekje. Het is zeer de moeite waard om dat te lezen. Waar haalden onze voorouders zulke moed vandaan? Waar haalden ze de moed vandaan om hun leven te riskeren? Om zulke ongelooflijke prestaties te leveren? Om te accepteren dat de kans om te overleven vrij klein was? Waar haalden ze het lef vandaan? Natuurlijk zat er een hoop overmoed en hoogmoed. Natuurlijk zat dat er ook in. Geen echt respect voor het leven, misschien zelfs ook zelfhaat. Al die zaken spelen een rol. Maar toch hebben onze voorouders dingen gepresteerd die wij nooit zo kunnen presteren. En daarin speelde die deugd, de moed speelde een hele belangrijke rol. En wij moeten ons de vraag stellen waarom wij die moed niet kunnen opbrengen. Waar ligt dat aan?
Natuurlijk is de moed helemaal niet totaal verdwenen uit onze samenleving en onze cultuur. Maar ze krijgt in ieder geval heel weinig aandacht. En gebrek aan moed is de enige verklaring die je kan hebben voor de veranderingen van de laatste tijd. De meest absurde dingen die mogelijk worden. Abortus, het recht om je kind te doden, wordt een mensenrecht. Wat geeft de mens moed? Waardoor wordt de mens moedig? De visie op het hiernamaals, op het eeuwige, is van cruciaal belang voor de manier waarop wij moed vatten. De bereidheid van ons om risico's te nemen. En je ziet dan ook dat in onze maatschappij, onze cultuur, waar religieus denken bijna is uitgebannen, dat er wordt niet verder gekeken dan dit leven en de hoogtepunten van dit leven. En daar wordt iedereen uiteindelijk moedeloos van. Of zelfs laf. Dat wil zeggen, je komt alleen maar voor jezelf op. Als er niets anders is na dit leven, als er niets is buiten ons leven, dan leef je eigenlijk voor jezelf. Dus dan doe je ook alles voor jezelf. En dan hoef je ook niet moedig te zijn. Tenzij risico's nemen voor jezelf, maar dat wordt dan vaak risico's vermijden om te kunnen overleven. Om je eigen geluk te dienen. De mens van deze tijd, die zo zonder religie is en eigenlijk ook steeds meer zonder cultuur, die maakt die fout. Om niet verder te kijken dan dit leven en de hoogtepunten van dit leven. De mens in het verleden is misschien gedwongen geweest, had niet de middelen om, zoals wij, in een fantasiewereld te leven en van hoogtepunt naar hoogtepunt toe te leven. Als je beperkte middelen hebt en als je realistisch bent, als je begrijpt wat ouder worden betekent, dan stap je niet meer van hoogtepunt naar hoogtepunt. Dan begrijp je dat het hoogtepunt en het eindpunt verschillen. Daar zullen we vaak op terugkomen. De hoogtepunten in het leven zijn nooit het eindpunt. En dus wanneer we al ons leven concentreren, ons hele leven mobiliseren om allerlei hoogtepunten, fantastische dingen mee te maken, dan worden we nooit echt gelukkig, omdat we nooit die hoogtepunten in een bepaalde visie passen op het eindpunt. Op iets dat een uiteindelijke zingeving in ons leven geeft. Alle hoogtepunten in ons leven, dat zijn belangrijke momenten op weg naar het eindpunt. Daar wil ik het veel uitgebreider over gaan hebben, omdat een hoogtepunt is een heel speciaal moment waarop de mens in al zijn vitaliteit gemobiliseerd is. Hij heeft iets bereikt. Maar het gekke is, hij heeft veel meer bereikt dan hij zelf denkt, dan hij zelf weet. En dat gaat hij ontdekken naarmate de tijd vordert. Naarmate dat hoogtepunt voorbij is, gaat hij ontdekken dat hij eigenlijk veel meer gedaan heeft dan hij zelf dacht. Dan hij zelf gepresteerd heeft. Het is natuurlijk aan de ene kant heel mooi om iets te bereiken, wereldkampioen te worden. Maar het betekent veel meer. En dat ga je merken als een soort van vruchtbaarheid van je leven in de tijd daarna. En dat kan van alles zijn. Je kan door je kampioenschap kun je andere mensen moed hebben gegeven, een goed voorbeeld hebben gegeven aan anderen om moeite te doen om iets te bereiken. Je kunt goed trainer worden misschien in dezelfde sport, waardoor anderen kampioen worden. En als het misschien meezit,
ben je Nederlands kampioen geworden. En als je een goed trainer bent, dan word je na je eigen Nederlandse kampioen, word je de trainer van iemand die wereldkampioen wordt. Het vraagt om wijsheid om te zien dat die hoogtepunten heel belangrijk zijn in het leven, maar dat ze werkelijk zin krijgen en blijvend belangrijk blijven als je ziet dat er ook een eindpunt is. En dat die eindpunten, dat die deel uitmaken van een visie aan de horizon, aan een visie die verder gaat dan dit leven, dat dat hetgene is wat werkelijke spanning aan ons leven geeft en wat het leven de moeite waard maakt. En wat alles wat we doen in ons leven ook een blijvende waarde geeft. We leven in een cultuur waarin het hoogtepunt eigenlijk het eindpunt is, terwijl dat niet klopt met de werkelijkheid. De hoogtepunten in ons leven zijn niet het eindpunt, net als deze prachtige bergpas, de bergpas van Hannibal. Die is niet het hoogtepunt van zijn tocht naar Italië. Het was natuurlijk oorlog, dus het hoogtepunt moest gebeuren. Maar het eindpunt was uiteindelijk in die oorlog te overwinnen. Dat is niet gebeurd. Uiteindelijk heeft Carthago de oorlog tegen Rome verloren. Maar zij konden moed vatten om hier de berg over te komen, omdat ze een verwachting hadden van wat er daar beneden in die vlakte van Noord-Italië zou gebeuren. Dat is natuurlijk oorlog. Oorlog is op zich iets negatiefs. Oorlog dwingt wel de mens om over de dood na te denken en ja, de oorlog confronteert ons met de dood. Daarom klopt het ook niet dat religie oorlog veroorzaakt, maar oorlog veroorzaakt wel religie. Er zijn hele positieve hoogtepunten in ons leven die voor ons een verrassende vruchtbaarheid hebben. En die vruchtbaarheid past in die eindvisie van ons leven. Ik zal er nog vaak op terugkomen. Mochten jullie EWTN Lage Landen willen helpen, dan kan dat natuurlijk. Er zijn een heleboel manieren waarop dat kan. De makkelijkste manier is op zo'n knopje te drukken met een duim omhoog. Dat heet liken. Dat schijnt te helpen. Of lid te worden van ons YouTube kanaal, ook heel makkelijk. Of naar onze website te gaan. De één na makkelijkste manier eigenlijk om ons te helpen is geld storten. Dat kan op die website. Als je zin hebt in meer tijd geven, meer moeite doen voor EWTN Lage Landen, dan is het natuurlijk ontzettend welkom. Zowel briljante en nuttige tips als werkende handen, als meedenkende breinen en vertalende breinen zijn van harte welkom.